Ik heb fx en ik heb gx. De grafiek van g ontstaat uit de grafiek van f door eerst te vermenigvuldigen ten opzichte van de x-as en daarna te verschuiven. Ja, wat staat hier nou eigenlijk? Ik heb dus de functie fx, dus ik heb het begin. Ik weet de volgorde. Ik moet eerst vermenigvuldigen en dan pas iets verschuiven, dus dan pas iets optellen of eraf halen. En ik weet nu ook waar ik op moet eindigen, want gx is mijn eindantwoord. De vraag is nu dus, met hoeveel heb ik vermenigvuldigd en hoeveel heb ik vervolgens verschoven? Dus hoeveel heb ik er opgeteld of eraf gehaald? Dat moeten we nu gaan uitzoeken. En om dat te doen, gaan we eerst kijken naar die vermenigvuldiging. Want dat moest toch als eerst. Het moest eerst vermenigvuldigen. Dus de vraag is nu, met wat moet ik fx vermenigvuldigen om daar op uit te komen? Maar niet precies, want dat zou wel heel makkelijk zijn. Ongeveer. En dat ongeveer, dat doen we als volgt. We gaan eerst kijken naar alleen de x's. Dus ik laat die plus 6 en die plus 8 daar, die laat ik even buiten beschouwen. En dan kom ik zo op terug. Eerst even de x's behandelen. De vraag wordt nu dus, met wat moet ik min 3x vermenigvuldigen om 6x te krijgen? Nou, dan hoop ik dat je een beetje thuis bent in je tafels. Want min 3x keer min 2 wordt 6x. Min keer min wordt plus. Wat ga ik nu doen? Ik ga dus nu dat hele ding, min 3x plus 6, dus ook die plus 6 erbij. Ik liet hem net even buiten beschouwing, maar die ga ik er nu zeker bij halen. Ik ga dus dat hele ding, tussen haakjes, vermenigvuldigen met min 2. Waarom min 2? Omdat dus min 3x keer min 2 wordt die 6x. Ik ga dit eerst even wegwerken. Ik gebruik weer even boogjes voor. Dit hoef je niet te tekenen, maar ik doe het weer even voor de duidelijkheid. Min 2 keer min 3x wordt 6x. Ja, dat wordt 6x. Min 2 keer 6 wordt min 12. Oké, wat heb ik nu gedaan? Ik had de functie min 3x plus 6. Dat heb ik keer min 2 gedaan. Ik heb met min 2 vermenigvuldigd ten opzichte van de x-as. En daar kwam 6x min 12 uit. Maar 6x min 12 is nog steeds niet die 6x plus 8 waar ik op uit moest komen. Maar je ziet dus wel dat nu die 6x's gelijk aan elkaar zijn. Dus ik hoef me geen zorgen meer te maken om die x's. Nu moet ik alleen even kijken naar die losse getalletjes. Dus dit is het moment dat ik die losse getalletjes erbij haal. De vraag is nu, hoe kom ik van 6x min 12 naar 6x plus 8? Of nog beter gezegd, hoe kom ik van die min 12 naar die plus 8? Wat moet ik erbij optellen of wat moet ik er vanaf halen? Ik hoop dat je nu ziet. Ik zal even een kringeltje doen. Want dat zien dat twee verschillende berekeningen zijn. Ik heb dus de functie 6x min 12. De vraag is hoe kom ik naar die plus 8? Ik hoop dat je nu dus ziet dat ik hier 20 bij op moet tellen. Waarom 20? Nou, want min 12 plus die 20, dat is weer die 8. Ja, dus dit is weer gelijk aan 6x plus 8. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb als eerst met min 2 vermenigvuldigd ten opzichte van de x-as. Vervolgens heb ik dat resultaat. Heb ik 20 bij opgeteld, oftewel 20 omhoog geschoven. En dan kom ik op mijn eindantwoord. Dan gaan we ook weer eens even kijken naar wat er gebeurt als ik die volgorde omdraai. Ik moest net eerst vermenigvuldigen en dan wat erbij optellen. Wat nou als ik eerst iets ga verschuiven en daarna pas ga vermenigvuldigen? Ja, helaas is dat dan wel weer ietsjes moeilijker, want we zullen hier zien dat we een stap vooruit moeten denken. En dat ga ik even als volgt laten zien. Ik ga doen alsof ik van niks weet. En ik ga dus weer die functie min 3x plus 6 pakken. Min 3x plus 6. En die wil ik dus nu eerst via optellen of eraf halen. En daarna via vermenigvuldigen, dan wil ik daarop uitkomen. Wat ik nu ga doen is ga kijken naar die losse getalletjes als eerst. Waarom nu dat als eerst? Nou, omdat ik nu begon met optellen. Ik wil iets gaan verschuiven, dus dan moet ik kijken naar de losse getalletjes. Die x's gaat over vermenigvuldigen, losse getalletjes gaat over verschuiven. Hoe kom ik van plus 6 naar plus 8? Nou, die lijkt me nog niet zo heel ingewikkeld. Dan moet ik dus dat hele ding, dan moet ik er 2 bij optellen. Waarom? Dan krijg je min 3x plus 8 eruit. En dan heb je alvast die 8 die in orde is.
zal even met potlood aangeven dat ik er 2 bij heb opgeteld. Ik ging een lijntje, net zoals wat ik links heb gedaan. Oké, ik heb dus nu min 3x plus 8. Met wat moet ik dit nou gaan vermenigvuldigen? Hey, die 8 is in orde, dus ik kijk nu weer alleen naar die x. Vermenigvuldigen, dus ik kijk naar die x. Met wat moet ik die min 3x nou vermenigvuldigen om op 6x uit te komen? Ja, dat is eigenlijk weer hetzelfde als daarnet, hè? Min 2. Want min 3x keer min 2, dat is die 6x. Dus ik ga dit hele ding weer, ga ik, dus haakjes, het hele ding, keer min 2 doen. Boogjes, boogje, boogje, haakjes wegwerken. Min 2 keer min 3x wordt 6x. Min 2 keer 8 wordt min 16. Ik krijg dus nu 6x min 16. Dat is niet die 6x plus 8 van de net. Dus er gaat blijkbaar iets fout. Ik mag dus niet zomaar eerst gaan optellen en dan gaan vermenigvuldigen. Vermenigvuldiging was min 2. Dus ik mag niet zomaar het dingetje wat ik hier heb gedaan, dan maar even omdraaien en dan krijg ik dit. Nee, want dan zie je, je krijgt hier een heel ander antwoord uit. Dus er gaat iets fout. En nou komt dus het stapje dat je een stap vooruit moet denken. Ja, we weten dat we iets moeten gaan optellen. En we weten dat we daarna moeten gaan vermenigvuldigen. De vraag is nu, kan je nu verzinnen met hoeveel je moet optellen of eraf halen? Als je weet dat je daarna nog met iets moet vermenigvuldigen. Dat klinkt een beetje heel moeilijk. Dus laten we meteen even een getallenvoorbeeldje, nou hetzelfde voorbeeld, maar meteen even met getallen opschrijven. Even terug. Je weet om uiteindelijk van f naar g te komen, moet je een vermenigvuldiging gaan doen. Je weet ook welke vermenigvuldiging. Want je wil uiteindelijk van min 3x naar 6x toe. Dus uiteindelijk moet je met die min 2 vermenigvuldigen. De vraag is nu, als je nou uiteindelijk weet dat je met min 2 moet vermenigvuldigen, welk getal moet je dan van die plus 6 gaan maken? Ja, want eigenlijk staat er dan, je moet dus van die plus 6 een ander getalletje maken. En als je dat daarna ook een keer min 2 doet, dan moet daar 8 uitkomen. Dus de eerste vraag die je dan moet gaan beantwoorden is, welk getalletje, ik noem het even vraagteken, als ik dat nou keer die min 2 doe, en die min 2 weet ik omdat je van min 3x naar 6x wil, dan moest je ook keer min 2 doen. Dus ik wil een getalletje keer min 2 doen. En wat moet eruit komen? Ja, die 8. Dus iets keer min 2 is 8. Ja, was het vraagteken dan? Dat is min 4. Wat betekent dit nu? Dat betekent dat ik, dat staat nog net in beeld, ik wil van die plus 6, wil ik op zo'n manier gaan verschuiven, dat daar min 4 uitkomt. Waarom? Omdat ik daarna, als ik keer min 2 wil doen, dan krijg ik die min 4 keer min 2, dan krijg ik die plus 8 uit. Dus ik wil van die plus 6 naar min 4 toe. Hoe ga ik dat doen? Ik heb dus de functie min 3x plus 6. Ik wil gaan naar iets min 4. Hoe kom ik van plus 6 naar min 4? Ik hoop dat je erin ziet dat je dan nog min 10 moet doen. Waarom? Nou, plus 6 min 10, daar komt die min 4 uit. Dus je krijgt hier min 3x. Min 3x min 4. Nou heb ik dus die verschuiving gedaan. Ik heb er dus 10 van afgehaald. Nou krijg je weer zo'n kringeltje, want dan ging ik naar de volgende berekening. Oké, ja, en nu is eigenlijk dus die stap is al bekend, want die moesten we er net al verzinnen, omdat we vooruit moesten denken. Want de vraag is nu, met wat moet je gaan vermenigvuldigen? Ja, dat was die min 2. Ja, want ik wil van min 3x naar die 6x. Dat noem ik dus min 3x keer min 2. Dus ik ga dit hele dingetje wat daar staat, min 3x min 4, dat ga ik keer min 2 doen. Ik teken weer boogjes voor de duidelijkheid. Ik ga haakjes wegwerken. Min 2 keer min 3x wordt 6x. Min 2 keer min 4 wordt plus 8. En nu zie je 6x plus 8. 6x plus 8. Wat heb ik dus moeten doen?
heb eerst 10 af moeten halen, 10 naar beneden moeten schuiven. En vervolgens heb ik vermenigvuldigd met min 2. Dus de truc bij dit soort opgaven is, als je eerst moet gaan optellen en daarna pas vermenigvuldigen, is dat je een stap vooruit moet gaan denken. Waar moet ik uiteindelijk mee gaan vermenigvuldigen? Die min 2. Oké, als ik nou weet dat ik straks met min 2 moet vermenigvuldigen, hoeveel moet ik dan hiervan afhalen of hoeveel moet ik erbij op gaan optellen? Om uiteindelijk, dat antwoord keer min 2, daar moet dus 8 uitkomen. Je ziet trouwens ook wel dat die min 2 hier ook de min 2 daar is. Dus je zou ook kunnen zeggen dat die vermenigvuldiging, maakt niet uit wat de volgorde is, die is altijd hetzelfde. Het verschil ligt hem dus in het optellen of eraf halen. Hier was het plus 20, daar is het min 10.